Howdy everyone, this is Jeff and this is Niles from Daily Reefing. I just want to give a shout out to my main man Kay Reef, and stay tuned for the latest and greatest from Kay Reef Aquarium Hobby, Niles' favorite new channel. Hey, welkom allemaal. Mijn naam is Kevin. Welkom bij Kay Reef. En vandaag weer een update nummer 13. En hier heb ik de intro van Jeff. Jeff is Daily Reefing. En zijn kanaal volg ik al een tijdje. En daar zie je zijn hele reis, de verhuis van zijn aquarium. En hij heeft echt een heel speciaal tuinhuis waar hij al zijn filtratie heeft van zijn aquarium. Laat er ook zijn honden zien, met 3 hondjes. En vooral Niles, die is een echte helpende hand en een vriend geweest bij hem in het tuinhuis, of de fish shack, zoals hij het zegt. En filtratie is echt enorm. Nu, hij heeft heel zijn reis daar met de verhuis elke dag gevlogd. Nu doet hij dat momenteel niet elke dag, omdat hij ook pas een baby heeft gekregen. En daarom natuurlijk minder tijd heeft. Nu ga eens kijken. Ik zal een link plaatsen beneden in de descriptie onder de film. Dus kijk eens naar zijn kanaal en ja, laat weten wat je ervan vindt. Vandaag dus update nummer 13. Na de update wil ik nog graag onze nieuwe zoutwateraquarist voorstellen. Dus blijf kijken. Vandaag wil ik beginnen met wat koopjes die ik deze week niet kon weerstaan. De dierenwinkel sowieso in Kontich gaat stoppen met de zoutwaterafdeling. Momenteel hebben ze alles dat met zoutwateraquaria te maken heeft met 50% afgeprijsd. Tot mijn spijt hadden ze nog maar 1 enkele vis. In de koralenbak stonden nog wel wat stekken, maar het onderhoud liet de wensen over. De meeste stekken zaten onder de macroalgen, of waren al dood of verbleekt. Toch heb ik 2 hele mooie stekken gevonden. Deze zagen er goed uit en het kleine beetje alg dat ze hebben, dat heb ik er voorzichtig met een tandenborstel afgekuist. Het eerste stekje dat ik nam is een paarse Poscillopora. Dit is een SPS of vuilharde koraal met heel mooie paarse polypen. In de winkel stonden de polypen weeldig uit, dus durfde ik deze wel meenemen. Normaal wilde ik nog wachten met SPS na de problemen die ik heb gehad met mijn Montiporas door een fosfaatpiek. Maar aan deze prijs is dit stekje Poscillopora een schitterende test. Na 1 minuut in het aquarium had het stekje meteen weer de polypen uit. Na 4 dagen later doet hij het nog steeds heel goed. Dus duimen maar. Het tweede stekje is een Callistrea furcata. Ik wilde al een tijdje een stekje van deze soort. Het stekje was volgens mij een afgebroken takje van een kolonie. Het zat niet vastgemaakt op een steentje. En je kon goed zien aan de onderkant dat het een breuk was en niet mooi geknipt of gezaagd. Ik heb het stekje met secondenlijm op een steentje geplaatst. 1 polyp is al in 2 gesplitst en aan de andere polyp zie je ook al een achtvorm verschijnen waarna ze later uit elkaar groeien. Aan 50% korting kon ik natuurlijk niet alleen met 2 stekjes naar huis gaan. En ben ik nog wat in de winkelrekken gaan neuzen. Gelukkig heb ik me kunnen beheersen, want er was nog heel wat spul dat ik maar al te graag mee naar huis had genomen. Hier is wat ik niet kon laten liggen aan 50% korting. Dit was nog een enkele pomp die er lag. Een Jebao DCP 2500. Het is een regelbaar pompje dat tot 2500 liter water per uur kan uitspuwen. Je kan het beide in of uit het water gebruiken. Aan 31 euro ging deze snel in mijn mandje. Het volgende dat ik scoorde is een lekkere lange schraper van H2Ocean. Deze heeft 4 verschillende monteerbare kopjes om heel wat onderhoudswerken te verrichten aan het glas en de bodem.
Ik heb er ook nog een paar reservemesjes bij gedaan. Ik nam ook nog twee houten luchtuitstromers mee en een hervuldoosje voor de Red Sea fosfaatprotest. Dit alles met de twee mooie stekken was het nog net geen 80 euro. En dat maakte wel mijn dag goed. Buiten de twee nieuwe stekken is er in de bak niet veel veranderd. De koralen doen het goed en ze staan altijd open. De oortjes groeien goed en ook de zoa's zien er gelukkig uit op hun nieuwe plek. De oranje ricordia blijft ook lekker groeien en ik hoop dat hij binnenkort misschien een kleintje zal afstaan. De groene toorts doet het altijd heel goed en blijft hoofden bijgroeien. Als hij zo doorgaat, kan ik in de nabije toekomst enkele leuke stekken maken. Zijn kleine vriend, de goudtoorts, die zit ook lekker in zijn vel. Bij de vissen loopt ook alles op wieltjes. Ze zijn heel gezond, met een grote eetlust. We hebben de aalgrondel nu ook uit de quarantainebak gehaald en vrijgelaten in de grote bak. Hij begon meteen met tunnels te graven en heeft zijn vaste woonst onder de grote steen in de achterhoek. Wanneer ik met de pipet voer recht voor de ingang, dan is hij er meteen. Zo weet ik zeker dat hij genoeg binnenkrijgt. Ook onze mandarijn zwemt nog steeds gelukkig rond en hij vult zijn buikje met de ontelbare koperpoden die zich in het aquarium vermenigvuldigen. Hij ziet er heel gezond uit en is altijd te zien tussen de stenen en op het zand. Zo, dit was voor vandaag de update. En zometeen stel ik je voor aan ons nieuwste familielid. Vergeet zeker geen kijkje te nemen op het kanaal van Daily Reefing. En hierbij wil ik jullie alvast bedanken voor het kijken. Hier komt hij. Follow. Mountain high and river low, I follow. Take me to the bottom, drop me in low, wherever you go. Mountain high and river low, I follow. It's a beautiful, beautiful life, beautiful.